dit is de restant van de tomaten wat de steenblends al rond de week. We hopen ze van week maar niet verkeerd, want dus de riepje weer aan ik meer. We zijn zacht en als ze van week net veel doen, dan moet ze vernietigen worden. En daarmee wordt dan goed €1500 voor het smieten. Kees van der Hoek van IE exporteert al jaren tomaten en komkommers naar Noord-Duitsland. En kijk, daar is er geen vraag meer naar groenten. Zij schenken in de loodsleeg. We hebben hier groenten verladen moeten en verkepen moeten, maar het is vanwege de EHEC-bacterie staat het nog even stil. Hoe groot is de financiële skeno van je? Ja, dat in duizenden staat ik in €10.000 dan. Hebben we het dan over €10.000 per dag, per week? Hoe volle? Nou, per week dan. Maar het binnen net alleen de komkommertelers en handelers die het last hebben van de crisis. Ook Jaap Godiek, teler van broccoli, verneemt de gevolgen van de crisis. De export gaat net voort, dat bloot in Nederland. Er zijn een heel soort mensen die beginnen producten aan te bieden die oors voortwinnen buiten Nederland, maar die komen nu op een Nederlandse markt. Dus de prijzen binnen zakkend op het moment. En hoe volle hebben we het dan? Hoe volle is het al zakken? Onze man die zei van de morgen nog 20 cent, maar hij zei ik garandeer niks. Als de prijs onder de 50 cent zakkert, denkt Godiek erover om de groenten net meer van het land te helpen. Je weet op een gegeven moment wat het je kost. En dan zeg je nog even af hier onder de streep. Het kan wel eens even een keer, want je hoopt ik nog wel een plusje van die te pakken. Maar op een gegeven moment dan zeg je, we gaan het verder. Staatssecretaris Joop Atsma vreegt provincies in Tusken om het uitrieden van oerstallige groenten over het land te steen. Dit wordt oorsjoen als het zwarten van afval, maar de staatssecretaris vindt dat door de situatie in Duitsland nou een uitzondering maken worden moet.